Dennis, ik kan me voorstellen dat deze drie punten als erg welkom worden ervaren. Ja, goed, de belangen zijn natuurlijk groot aan beide kanten. In een knotsgekke competitie waarin de nummer 6 tot en met 14 rechtstreeks kunnen degraderen. Heel blij met de overwinning. Je weet als je niet wint of als je verliest gewoon, dan is het heel moeilijk om bij die onderste vier plaatsen weg te komen. Maar ik denk dat we ook moeten waken voor euforie. Ik bedoel, vandaag even genieten en ook morgen. Maar we zullen de komende weken tegen de top 3 van deze klasse gewoon punten moeten halen. Want anders komen we alsnog heel erg in problemen. Jullie gaan het eerste kwartiertje, lijken jullie het een klein beetje af te wachten. Nou, dan gaat de gaskraan echt vol open. Ja, ik vond ons de eerste helft gewoon goed spelen. Hoe je het ook went of keert, de druk staat op die wedstrijd. Dat weten de jongens ook. Je probeert dat door de week en ook voor de wedstrijd eraf te halen. Maar ik was gewoon erg content met de eerste helft. Ik bedoel, we hebben het initiatief gepakt. Ik vind dat we ook buiten de 2 goals die we maken, dat er nog meer in had gezeten. Het is alleen heel wel vervelend dat de eerste de beste keer dat ze dreigend zijn bij ons in de goal, dat het ook direct een doelpunt is. En dan ga je rusten met een minder comfortabele voorsprong. Ja, de tweede helft vond ik het belangrijk gewoon dat de afstanden tussen verdediging, middenveld en aanval klein bleef. Zowel naar voren als naar achteren. Ja, ik vind dat de jongens dat gewoon prima hebben gedaan. We hebben eigenlijk ook op een aantal schotmomenten geen kansen weggegeven, denk ik. En op basis daarvan vind ik ook wel verdiend gewonnen. Dat kunnen we zeker stellen. Ik denk dat je ook wel kan begrijpen dat in de tweede helft de eerste 25-30 minuten voor de toeschouwers niet de meest geweldige periode van de wedstrijd was. Ja, nou goed, als dat het geval is dan bij deze sorry. Maar dat telt gewoon niet. Het enige wat telt is dat we ons handhaven. En we wisten voorafgaand aan het seizoen dat we gewoon een enorme uitdaging hadden om dat te realiseren. We liggen gewoon prima op koers. Maar wat ik al zei, we staan nu op papier, staan we dan 7e. Maar we moeten gewoon kijken dat we 4 ploegen onder ons houden. En vandaag hebben we in ieder geval een hele goede eerste aanzet gedaan. Maar nogmaals, met VVA volgende week uit, dan steden ook uit en Odin thuis. Ja, gaan wij gewoon een loodzwaar programma tegemoet. Jorden volgende week geschorst. Zijn we kwijt. We hebben toch een vrij smalle groep. Dus we zullen wat dat betreft, denk tot de allerlaatste speeldag gewoon alles eraan moeten doen met elkaar. Gewoon om volgend jaar weer hoofdklasse te spelen. Jullie krijgen eerst half penalty mee. Jouw ogen terecht? Ja, vond ik wel. Goede 1-op-1 actie met Ahmed. En ja, voor zover ik kon zien, inderdaad, was een terechte beslissing. Dan wordt er vandaag gewonnen. En dan kan ik me ook voorstellen dat juist degene wel erg blij bent dat de resultaten op de overige velden in de hoofdklasse allemaal meezitten. Ja, uiteraard. Tegen de jongens ook gezegd, we moeten alleen met onszelf bezig zijn. En ik moet ook eerlijk zeggen, als je aan mij van tevoren had gevraagd om de toto in te vullen, kan ik je niet eens de namen noemen van de teams die tegen elkaar spelen. Ik bedoel, de focus ligt alleen op ons. En wat dat betreft blijkt na afloop gewoon dat de uitslagen niet ongunstig zijn. Maar nogmaals, je moet zelf punten halen. En met deze punten die we vandaag pakken, prima. Maar als wij de komende 3 wedstrijden 0 punten pakken, dan zullen wij niet weg zijn met de onderste 4 ploegen. Wat wel prettig is dat door het verlies ook van Volendam, met nog 3 wedstrijden te spelen, het gat 7 punten is. Naar Montfort en Volendam. En daarmee wend je direct de degradatie zo goed als zeker af. Maar de ploegen die daarboven staan, ja, die staan gewoon allemaal heel erg dicht bij elkaar. Het is binnen 2-3 punten. Ja, en dan krijgt Breukelen vandaag weer 6-1 klop. En zo zijn er meer gekke uitslagen. Ja. Wat ik al zei, gewoon een goede eerste stap, maar we zijn er nog lang, lang niet. In de Rijnmond Cup gaat het dan ietsje beter. Jullie staan in de kwartfinale. Dinsdag wordt die gespeeld. Wat verwacht je van de Rijnmond Cup? Ja, kijk, als je meedoet aan de cup, doe je mee om te winnen. Maar ik moet eerlijk zeggen dat onze prioriteit ligt absoluut bij de competitie. Jongens gewoon die gehavend uit de wedstrijd komen, zullen aanstaande dinsdag dan ook niet spelen. En omdat je natuurlijk ook in die eindfase te maken hebt met schorsingen en blessures, en ik al aangaf dat we vrij smal zijn, ja, zullen we een aantal jongens ook gewoon minuten geven. Kijk, Jeroen Bosboom, die 2 keer niet gespeeld, die zal zeker gaan starten. Jesse Brandroos, die vandaag uitstekend inviel in een moeilijke wedstrijd, is de jongen die minuten gaat maken, omdat we natuurlijk ook voor volgende week Jorren moeten gaan vervangen. En dan daarna de competitie en zoveel mogelijk punten bij elkaar sprokkelen. Ja, kijk, wat ik al zei, we hadden van tevoren afgesproken gewoon dat we gewoon met Jodon Boys een moeilijk jaar tegemoet gaan. Je hebt natuurlijk ook kunnen zien dat we vorig jaar heel veel jongens kwijt zijn geraakt met ervaring. Tot nu toe is die mix gewoon succesvol. We hebben een tijd met een gemiddelde van 3 gespeeld 4 punten.
keer winnen, keer gelijk, keer verliezen. Nou, met dat gemiddelde, dan moet je 32 punten uit kunnen komen na 24 wedstrijden. Nu zitten we iets onder dat gemiddelde. En dat komt natuurlijk door de nederlagen die we geleden hebben, onder andere tegen DFS en tegen FC Breukelen. Ja, dat betekent gewoon dat we na vandaag, zullen we ook volgende week en de weken daarna, moeten we punten gaan halen tegen de topploegen. En ja, kijk, VVA is een ploeg die natuurlijk meedoet nog om de periode. Stede ook is nog geen kampioen. En Odin heeft wel zekerheid van het toetje in de laatste wedstrijd. Maar ik moet eerlijk zeggen dat we rekenen onszelf niet rijk. En nogmaals, we kijken niet naar een tegenstander. We moeten gewoon zelf die punten halen. En daarna vandaag gewoon een eerste goede stap. En ik ben ook ongelooflijk trots op die jongens. Heb ik ze ook verteld dat we een wedstrijd die we moeten winnen, ook winnen. En ja, wat ik al zei, met name de eerste helft. Ja, vind ik dat we het echt heel erg goed hebben gedaan. Daar ben ik met je eens. Dankjewel. Oké, graag gedaan.